Ik deel graag mijn persoonlijke ervaringen, tips, aanbevelingen en overwegingen op het gebied van bestuur, toezicht, medezeggenschap en HR, tegen de achtergrond van de beweging naar nieuwe vormen van leiderschap en organiseren, met ook aandacht voor het onderlinge samenspel tussen bestuur, toezicht en medezeggenschap. Besteed aandacht voor het persoonlijke binnen het toezichthoudend orgaan. Als leden van een raad van toezicht of raad van commissarissen zie je elkaar in de praktijk vaak veel minder dan de leden van een raad van bestuur of zelfs leden van een ondernemingsraad. Het is geen vanzelfsprekendheid dat je van de losse verzameling individuen die je bent tot een hecht team gesmeed kan worden. Wat daarbij helpt, is als je elkaar persoonlijk beter leert kennen. Uit onderzoek, onder andere van Stefan Pij van Governance University, blijkt dat commissarissen en toezichthouders als hun nummer 1 uitdaging noemen doorvragen, doorvragen, doorvragen. Het vasthoudend blijven doorvragen wanneer je niet een bevredigend antwoord hebt gekregen vanuit het bestuur, is voor individuele toezichthouders, blijkt in de praktijk, heel spannend. Dat de belangrijkste belemmering is dat er niet de veiligheid gevoeld wordt om dat soort onderbuikgevoelens te delen. En juist het elkaar persoonlijk beter leren kennen, gesprekken te hebben over wie ben jij met al jouw drijfveren, wat voor persoonlijke voorkeuren heb jij, wat vind jij belangrijk in samenwerken. Al dat soort vragen moet je de revue laten passeren en het met elkaar over hebben. Want dat helpt allemaal om die drempel te verlagen om dit soort spannende onderwerpen aan te kaarten binnen je eigen raad. Een goede manier om dat te doen is in een aparte sessie aandacht te besteden aan die persoonlijke kennismaking. Hè, en alle vragen die ik net noemde daarin aan bod te laten komen. Het liefst ook met speelse werkvormen die de drempel verlagen om echt met elkaar in contact te treden. Je kunt daarnaast ook kijken naar de reguliere vergaderingen, of je die op een iets andere manier kan invullen. En er zijn inmiddels redelijk wat raden van toezicht en raden van commissarissen die werken met een incheck rondje of een outcheck rondje of uitcheck rondje. Wat wordt daaronder verstaan? Even ruimte laten aan het begin van een vergadering om het rondje te maken. Hey, hoe zit iedereen erbij? Dat maakt dat je elkaar weer allemaal als mens ziet en ook beter leert begrijpen waarom iemand belangrijk vindt wat hij belangrijk vindt. Het helpt iedereen denk ik ook om te bedenken dat je allereerst mens bent en dan pas lid van een toezichthoudend orgaan.